Maarten, wat een eer om jou hier in Dokkum te hebben. Als de grote held van Friesland. Nog meer naam gemaakt dan Grutte Pier. Nou, dat weet ik niet, want voor mij Grutte Pier is wel heel groot. Ja, ik vind het heel warm in Friesland en heel warm in Dokkum. En ja, ik had liever hier 3 weken geleden geweest. Maar dat lukte niet. En dan nu een aantal weken later hier wel zijn, dat voelt wel heel erg fijn. Maarten, zou je deze zwemtocht nog een keer over willen doen? Nou, ik moet er niet aan denken. Maar het is wel zo, weet je, het was natuurlijk wel heel erg gaaf. Dus ik moet er nu niet aan denken, maar zeg nooit nooit. 4, 3, 2, En als je het nog een keer wilt doen, dan kun je op een steun van de Friesen in dit geval rekenen. Fantastisch. Nou, ik heb het enorme als fijn ervaren. En Friesland heeft me echt gedragen bij die tocht. En anders had ik die 163 kilometer nooit gehaald. En ik vond het heel warm om dat hier te mogen doen. De 4e keer. En Jo bent er alle 4 keer bij Lutsen West? Ja, vanaf het begin af aan. Ja. En hoe zit het nou met het aantal deelnemers? Het aantal deelnemers, we hebben bijna 100 deelnemers. Nu vanochtend bij de korte tocht, de prestatietocht, hebben we 25 deelnemers. En vanmiddag met de wedstrijd en de recreatieve tocht, de lange tocht, meer dan 70 deelnemers. Nou, dat lijkt het wel aardig op. Misschien komen er een paar bij. Nou, vorig jaar wie ik hier toen weer er een probleem met de temperatuur van het water. Hoe zit het er nou mee? Ja, de watertemperatuur is wat beter dan vorig jaar. Vorig jaar zaten we rond het kritieke temperatuur van 16 graden. Onder de 16 graden zwemmen we niet. En we zitten nu ruim boven de 17 graden. Dus dat is, het lijkt niet veel warmer, maar als zwemmer is dat toch wel, scheelt dat toch. En we zien nu het goed erop rekken. Dus wat dat betreft kunnen we mooi rekken hier op een mooi recreatief begin. Want daar beginnen we mee, no? Ja, zeker. En misschien nog even een toevoeging. Alle opbrengsten die wij vandaag creëren van onze sponsoren en ook inschrijfgelden van deelnemers gaat naar Kinderen voor de Voedselbank. Om de kinderen wat extra te bieden die het al moeilijk hebben in deze tijd. Hier sta ik bij de winnares Lise Janne de Vries uit Heijem. Hoe gaat het onderwijs? Ja, wel goed. Het weer wel koud wetter, maar ik doe dit wel vaker. Ik train best wel volle per week, 20 uur. En ik doe ook open waterwedstrijden. En ik heb van een collega zwemmen dat hier het grachtenzwemmen in Dokkum. En ik ben hier net heel veel bij. Dus ik dacht, ja, doe ik hier lekker zo mooi. Dus dit was eigenlijk de eerste keer op Appenrealiteitsdag? Ja, klopt ja. Ja, en ik vond het heel erg leuk. Gefeliciteerd met de eerste plaats op de zwemrace 1 Engelse mijl hier van de Appenrealiteitsdagen in Dokkum, Mark. Dankjewel. Wat bracht jou hier in Dokkum? Ik ben in Bijlen opgegroeid. En ja, ik wou in de buurt gewoon een keer een race zwemmen, ook om mijn ouders te laten zien wat het is. Dus vorig jaar ben ik hier in Dokkum geweest en dan vond ik een leuke wedstrijd. Dus zodoende ben ik weer teruggekomen hier.